Network marketing, Mark, daar heb ik geen tijd voor. Ik denk het wel, Steve. Hey iedereen, welkom bij aflevering 14 van de Succesvolle Network Marketeers. Zeg Steve, geef eens een klein beetje een uitleg. Je hebt geen tijd. Wat bedoel je daarmee? Ja, ik ben heel druk aan het werken. Ik kom s'avonds laat thuis. Ik moet nog tijd besteden aan de kinderen. Ik ben nog aan het studeren, dus daar maak ik ook nog tijd voor. Ik heb een partner die ook nog graag tijd heeft dat ik aan haar besteed. Dat ken ik. Ja, dat ken je. Ja, toch nog met mensen waar ik in contact wil mee blijven. Ik doe eens een telefoontje en ja, voordat ik weet is het 12 uur en dan wordt het tijd om te gaan slapen. Dus ik zou echt niet gaan weten wanneer ik daar nog tijd voor ga hebben. Nee. Maar als ik het goed begrijp, Steve, dan heb je een aantal activiteiten en afhankelijk van hoe belangrijk dat je die vindt, ga je die laten voorgaan. Ja. Ja, dus je hebt een aantal zaken die je prioriteit geeft en je hebt gewoon een aantal zaken waar dat je niet toe komt, omdat er te weinig uren in een dag zijn. Ja. Veel te weinig. Ja, veel te weinig. Maar we hebben het woord juist gezegd, Steve. Geen tijd, maar prioriteit. Dus dat wil zeggen dat je het belang van iets gaat inschatten hoger dan dat van een ander. Je hebt sowieso een aantal zaken in een dag die je niet kunt doen en die je zegt van, die moet ik dan maar uitstellen. En dat zijn dingen die je minder belangrijk acht. Maar stel eens dat je prioriteit geeft aan iets waar je meer geld mee gaat verdienen. Dat ga je opbouwen. En op een bepaald moment verdient je daar zoveel mee bij dat je tijd kunt maken. Want dat je bepaalde zaken kunt afstoten die je eigenlijk vandaag niet zo graag doet. Want dat kun je. Als je een extra inkomen hebt, dan kun je dingen stoppen die je vandaag doet, die je maar hetzelfde opbrengen of minder, en die je eigenlijk niet graag doet. Dus in principe gaat je dan prioriteit geven aan iets wat je meer tijd gaat geven, tijd om te besteden aan de dingen die je wel graag doet. Terwijl je vandaag je dag misschien vol zit met dingen die je niet zo graag doet. Heb ik het niet over onze partner, hè, Steve? Nee. Want dat is uiteraard een prioriteit die we wel graag Nummer maken. één, Ja, sowieso. Oké, dus ik denk dat dat een klein beetje een tip is, Steve. Maar ik weet dat jij heel goed bent in het samenvatten van wat wij als tips geven. Ja. Dus als ik het goed begrepen heb, Mark, gaat het niet over tijd, maar over prioriteiten. Waar ga ik tijd aan besteden en aan wat niet? Het zijn keuzes maken. Het mooie daaraan is dat je met network marketing een extra inkomen hebt. Het kan leuk zijn om iets extra te gaan doen waar je anders het geld niet voor hebt. Of misschien in deze tijden is het al wel eens een keer handig om wat extra inkomen te hebben om al uw rekeningen te betalen. Dat is ook een mogelijkheid. Nu, als dat goed begint te draaien en je hebt al een mooi recurrent inkomen opgebouwd, dus het inkomen dat je sowieso krijgt doordat je er langer mee actief bent, maar dat gaan we later nog eens een keer uitleggen, Mark. Sowieso. Ga je de keuze krijgen waar je tijd aan besteden. En dan komen we eigenlijk weer op het punt waar we het al eens een keer over gehad hebben, en dat zijn je doelstellingen. Wat wil je met je leven bereiken? Waar wil je tijd gaan instoppen? Wat is voor jou waardevol? En hoe creëer je een waardevol leven? Ja. Ik denk dat we elke keer, denk ik, gaan terugverwijzen naar afleveringen 4, 5 en 6, Steve. Dat zijn uiteindelijk de belangrijkste, want daar ga je bepalen wat je wil bereiken en waar je wel tijd in wil steken en niet tijd in moet steken. Mark, dat komt nu nog eens bij mij op. Ik ben iemand die heel veel trainingen gevolgd heb in mijn leven. En dat is ook dat ik sowieso ga blijven doen, omdat ik dat gewoon ook heel fijn vind. Bijna elke training start met, wat wil je met je leven? En zolang dat je daar geen antwoord op geeft, kunnen ze dat blijven vragen. En totdat je jezelf een antwoord geeft. Dus ofwel creëer je zelf je leven, ofwel gaan andere mensen jouw leven creëren. Voilà. Dus koop dat boekje, neem dat blad papier, schrijf daar inderdaad, zoals we vragen in 4, 5 en 6, je doelstellingen op. En dan kan je op den duur tijd maken voor de dingen die je graag doet. Voilà. Met netwerkmarketing. Hoe tof is dat? Dus dit was aflevering, zeg eens? 14. 14. Bedankt, Steve.
En jullie zaten hier bij de succesvolle netwerkmarketeers. En we zien jullie morgen graag terug voor aflevering 15. Weer een heel spannende. Ja, maar Mark, Ja. uw belangrijke boodschap, die ik zo mooi vind, ik geniet er elke keer van dat ik het hoor zeggen. Verdorie, weer vergeten. Dan gaan we ze nu nog aan het einde eventjes achterzetten. Mensen, voel, vandaag is de allereerste dag van de rest van je leven en daar kan je nog iets heel moois van maken. Voilà, dat was hem, Steve. Dat was het. Tot morgen iedereen. Tot morgen. Dag. Goed. Moet ik uw boodschap pakken?